Hoi. Hey. Wat zoen je in man? Wij zijn weer sleeën. Even sleeën? Ja. Betel wat maar het waar. Ja. Je hebt toch het zeer heavy, Joet? Ja, me en Joet vrij moesten toch wat, hè? Ja. Ja, daar lezen we er niet goed van. Nee. En wie gaat aan het hutst? Ja, hij. Nee. Ja, dat is wel aardig met tempo. Ja, je moet net sleden, ik zou dat weten. Maar die stem is een beetje... Ja, klopt. Zwere check. Waar is die bleu dan? Ja, wel een paar maanden. zo. Je is wie kan gewoon dus. Nee, nou. Oh, draai. Ja? Ja, dat wel. Ja, wat gebeurt hier dan? Je een mooie verkeersboot naar beneden? Ja, dat hier nog meer dan die, maar wij zitten dus en dachten wij wil ik even Hij mooi naar beneden, dus ik dacht, nou, probeer het ik even. Deze looier al beneden? Die Ja, al die ga je al beneden van, beneden. die hier Norik oproept. Ja. Oh. Maar dat zien we morgen in dan, als je een ding of net? Ja, nee, hij steekt de hele tijd daar in de groen, dus dan gaat hij net echt verder of zo, maar goed. Dus dat is nog wel gevaarlijk, ik. Ja, Ja, zo kennen, misschien maar Oh. we maken het voor de uit. Je hebt wel wat hè? Ja, snie is zachte landing toch? Ja. Dus, Waar komt dit verkeersboot wel dan? ja, die stond hier ergens. Oh. Voor een omleiding, maar hij wie maar had en hij wie die al sloopt, dus nou dachten wij van ja, ken die nou, ik beproefd. Nou, dan kun je maar beter goed broeken, toch? Ja, precies. Nou. Nou, dat willen we zien natuurlijk.